Binnen gaan komen nummer 2, Roderick Vrieswijk. En nummer 4, Edward van Dijkstra-Staten.
We hebben gekeken naar nummer 2, Roderick Vrieswijk. Een paard wat toch wel wat neerwaarts ook blijft en dat is ook wel een beetje het probleem. Hij heeft veel moeite met dat gedragen en wat meer opwaarts blijven. We hebben de volgende cijfers: stap 7, draf 6,5, galop 7, lichaamshouding balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7,5, maakt een totaalscore van 74,5. Aangespannen stap een 7, draf 6,5, lichaamshouding balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, maakt een totaalscore 72,5 en tuigpaard in 5. Nummer 4, Redbart van Dijkstra Staten. Die viel onder het zadel. Eigenlijk had hij wat meer moeite dan aangespannen. Aangespannen viel hij eigenlijk wel positief op. Daar had hij toch wat minder moeite met de balans en zo. Onder het zadel had hij veel meer moeite met de balans. We hebben op de stap onder het zadel een 6,5, draf 6,5, galop 6, lichaamshouding balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6,5, impulsen 7. Maakt een totaalscore van 70,5. En aangespannen stap 7, draf 7, lichaamshouding balans 7, souplesse 7, schakelen 7, en impulsen 7 maakt een totaalscore van 77 punten. En tuigpaard een 6. We gaan door met de tweede, dat is nummer 6 en die is aangespannen, dat is nummer 6, Sepp Ganoppen. Test, test, test. Goedemorgen.
Goed, we hebben gekeken naar nummer 6, Sepp Galoper. Paard wat duidelijk meer moeite heeft met een aangespannen werk dan onder de zadel. We zouden graag wat meer activiteit willen zien, wat meer snelheid in het achterbeen. We hebben de volgende cijfers gegeven. Onder de zadel de stap 7, draf 7, galop 7,5, lichaamshouding 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, totaalscore van 78,5 punt. Dan aangespannen de stap 6, draf 6,5, lichaamshouding 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 6, totaalscore 69 punten en als stuifpaard een 5. Dan gaan we nu verder met nummer 5. Het swippertje van Visser en nummer 11. De Sietse Venen.
We hebben gekeken naar nummer 5, Zwiebertje van Vissen. Paard dat wel heel veel moeite heeft met de gedragenheid. En moeilijk ook in de stap, de takt en de regelmaat te houden. Ik zeg dat de houding is al wel correct. En in de galop heeft hij ook wel sprong. Maar in alles is hij toch te neerwaarts. Onder het zadel heeft hij de volgende cijfers. Stap 5,5, draf 6, galop 6,5, lichaamshouding balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 6,5, maakt een totaalscore van 68 punten. Aangespannen heeft hij de volgende cijfers. Stap 6, draf 6,5, lichaamshouding balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6, maakt een totaalscore van 67 punten. Het tuigpaard 5. Nummer 11, Sietse Venen. Ook een paard wat moeite heeft met de balans en de aanleuning. En dat zie je in alles eigenlijk weer terug. Dat hij daardoor ook niet tot dragen komt. Dan blijft hij erg vlak en loopt erg nog van het achterbeen af. Onder het zadel hebben we de volgende cijfers. Stap 5,5, draf 6, galop 6, lichaamshouding balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6, maakt een totaalscore van 65 punten. En aangespannen stap 6, draf 6, lichaamshouding balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6, maakt een totaalscore van 66 punten en tuigpaard een 5. We gaan door met de volgende nummers, nummer 7 en nummer 9. Prins van Overheen Graaf en nummer 9, Rien van de Kooimannen.
hebben we de uitslag van nummer 7. Een paard wat onder de zadel iets gemakkelijker heeft aangespannen. Maar wel met houden, waar we zien het hele beeld graag dat hij wat meer tot dragen komt en wat meer balans heeft. We hebben de volgende cijfers. Onder de zadel stap 6, draf 6,5, galop 7, lichaamshouding 6,5, suppressie 6,5, schakelen 6,5, impulsen 7, totaal 72 punten. Dan aangespannen stappen 5, draf 6, lichaamshouding 6, suppressie 6, schakelen 6, impuls 6, totaal scoren van 64 punten. En als stuifpaard hebben wij een 4 gegeven omdat hij daar de regelmatig is. Dan gaan we naar nummer 9, de ring van de Kaimounen. Paard mist in alles ook nog wel wat kracht, wel voldoende houding. In de stap heeft hij wat moeite met zuiverheid en de ruimte daarin. De draf wel voldoende actie. Maar we zien graag dat hij het voorbeen wat meer gaat uitvouwen. En in de galop zien we hem graag wat meer bergop gaan. We hebben dus de volgende cijfers gegeven. Onder de zadel stap 6, draf 6,5, galop 6,5, lichaamshouding 6,5, suppressie 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaal scoren van 71 punten. Dan aangespannen stap 5, de draf 6,5, lichaamshouding 6,5, suppressie 6,5, schakelen 6, impuls 6,5, totaal scoren van 68 punten. En dan stuifpaard 6. Dan gaan we verder met nummer 15. Ziekse shoot van de Sprint.
We hebben gekeken naar nummer 15, Sietse Stewart van Sprints. Vaak wat opvalt door met een goed achterbeen. Aangespannen is dat nog net iets beter en houdt hij nog even beter de balans dan onder het zadel. De stap die mist wat kracht en die heeft wel ruimte. Maar vooral inderdaad het krachtig valt dan op. Dat hij daar nog wat meer in zou mogen ontwikkelen uiteraard. We hebben de volgende cijfers. Onder het zadel stap 6,5, draf 7,5, galop 7, lichaamshouding balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5. Maakt een totaalscore van 77,5. En aangespannen stap 6, draf 8, lichaamshouding en balans 7,5, souplesse 8, schakelen 7,5, impuls 8, totaalscore 83,5, tuigpaard een 7. Oh, 82,5. We gaan door met nummer 3 en nummer 10. Die van de Oesterijn. René Rensen uit de Westerijn.
hebben we nu de uitslag van nummer 3. Riem van het Oosterrijn. Paard dat in alles nog wat moeite heeft. In de stap niet helemaal zuiver is en kort. In de draf is het beeld wat beter, maar we zouden toch zien dat hij wat meer te vragen komt. Voorop heeft hij ook wel power en het wilt, maar ja, er mist nog wat balans daarin. We hebben de volgende cijfers gegeven. Onder de zadel in de stap 5, draf 6,5, galop 7, lichaamshouding 6,5, flessen 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, totaal scoren van 7 punten. Dan aangespannen in de stap 4, draf 6,5, lichaamshouding 6,5, flessen 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, totaal scoren van 66,5 punt. En dan stuifpaard 5. Dan gaan we naar nummer 10. Paard dat heel mooi beeld gaf, mooie houding, mooi opwaarts en alles. Onder het zadel iets gemakkelijker was aangespannen, maar aan de volgende cijfers geven. Onder het zadel op de stap een 6,5, draf een 7, galop 8, lichaamshouding 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls 8, totaal scoren van 81 punten. Dan aangespannen de stap 6, draf 7, lichaamshouding 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, totaal scoren van 77 punten. En dan stuifpaard 6. Dan gaan we verder met nummer 16. Even kijken welk paard er is.
hebben gekeken naar nummer 16, Wildo. Paard dat wel positief opvalt door zijn instelling, is goed te bewerken. Dus alleen wat lichaamsgebruik en vooral het schakelen is nog wat moeilijk en dan heeft ze ook moeite om tot dragen te komen. We hebben de stap een 6, draf een 7, galop een 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen een 7, impuls een 7, maar totaalscore van 73 punten. We gaan door met nummer 13. Daarin RS van Top en 12. En dat is tevens de laatste deelnemer.
We hebben gekeken naar nummer 13, jaar in RS van de top 12. Waarin alles nog een beetje de lossigheid in de activiteit mist. Ook in de stap een beetje moeite om door te stappen met ruimte en met regelmaat. Het gedrag is voldoende, maar mist ook wat ruimte. En in de klok zien we graag wat meer bergopwaarts. Maar wel houding, we hebben de volgende cijfers gegeven. Aangespannen stap 6, gedrag 6,5, galop 7, lichaamshouding 6,5, suppressie 6,5, schakelen 6, impuls 7, totaalscore van 71,5 punt. Dan aangespannen stap 6, draf 6, lichaamshouding 6,5, suppressie 6,5, schakelen 6, impuls 6, totaalscore van 68 punten. En als stuifpaard 5. Nou, dit was de laatste combinatie. Het team van de BB bedankt voor hun inzet weer in deze test. En, als kijkers thuis, bedankt voor het meekijken en luisteren. En dat was een heel fijn Pinksterweekend.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 10. Het is trouwens de laatste keer dat wij hengsten dit seizoen keuren op de ABFP. Het is een hengst met een edelhoofd. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Heeft daar ook een lichte onderhals bij. In de bovenlijn, vooral op de lendenpartij, zouden we een paard graag wat sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte en ook goed voor ligging. Het voorbeen zou ook iets meer lengte mogen hebben. Een paard wat zich in beweging in de stap zou je iets meer ruimte mogen maken en ook iets meer door mogen treden. In draf, dan maakt het paard zich mooi, heeft hij een hele goede houding, heeft hij ook een goed achterbeen gebruiken en maakt hij veel ruimte in die draf. Maar vanwege exterieur vinden we het niet goed genoeg om door te verwijzen naar de voorrijdagen. Deze hengst is al ster verklaard, dus hij kwam voor doorverwijzing naar de voorrijdagen.
Uitslag van nummer 11. Een paard met een edelhoofd, ietsje zwaar in de hoofd-halsverbinding. Je hebt een voldoende lange hals, ietsje onderhals. De bovenlijn is de paard voldoende sterk en ook goed gebouwd. Kruis is goed van ligging, ook wel goed van lengte. Paard heeft een voldoende lang voorbeen, heeft wat een kort pijpbeen. Het achterbeen zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. In stap is dit paard voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf zou je wat opwaartser mogen en het achterbeen weer onder het lichaam moeten zetten. Paard wordt vandaag geen vullenboekster.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 15. Een paard wat dinsdag en ook vandaag een hele goede verrichting heeft laten zien. Een paard wat voldoende edel is en hoofd is. Heeft ook voldoende halslengte, die goed geplaatst is. Ietsje getuil in zijn schouder. Met de rug zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen is hij nogal wat week gekoot. Het achterbeen zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen, vooral linksachter. De stap is voldoende ruim, maar zou iets stakmatiger mogen. Een paard wat geweldig aan de hand draaft, ook in de test een goede draf heeft laten zien. Dus opwaarts, heeft een heel goed achterbeen. Maar vanwege kwaliteit beenwerk kunnen we hem vandaag niet tot ster bevorderen. Hij blijft in het vullenboek.
Uitslag van nummer 16. Die staat niet in de catalogus. IJzer in Mijnse. Paard wat iets een lang hoofd heeft, zou ook wel iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft voldoende halslengte, die ietsje dieper uit de borst komt. Sterke bovenlijn, ietsje gedreven op een lendenpartij misschien. Een voldoende lang kruis, ook goed van ligging is. Het voorbeen is goed van lengte. Dicht toontredend aan het voorbeen. Het achterbeen is goed van kwaliteit, heeft hard en droge beenwerk. Een paard wat aan de hand heel gemakkelijk stapt, heel ruim stapt. In draf blijft hij iets strak in de bovenlijn, maar hij heeft wel heel veel ruimte in zijn beweging. Paard wordt vandaag ster